hebben hier een mooi klein prototype gemaakt ervan. Het gaat er uiteindelijk niet echt zo uitzien, maar het geeft een beetje de maat aan waar wij uiteindelijk aan denken. Op stations gaan wij zuilen neerzetten, of in ieder geval daar laten we zuilen neerzetten. En op deze zuilen kunnen mensen dus hun reis gaan plannen. Nou, laat hier nou zo zelf staan. Je loopt in de stad, je ziet een mooie winkelnaam, een mooie foto gemaakt wordt. De foto wordt opgeslagen met de GPS-coördinaten waar je de foto hebt gemaakt. Het is eigenlijk een soort geheugensteuntje van, ik heb een hele leuke winkel gezien, maar ik heb geen idee of dit meer waar het was, maar hoe je foto eruit ziet. Nou, dus zoek gewoon even de foto op en dan klik je erop en dan word je geleid naar het punt.